Bonjour! 31 oktober, de moestuin lijkt al aardig leeg. Er ligt nog een mooie pompoen. En de pepers doen het goed, de kooltjes. Ik heb nog heel veel prei. De sperziebonen zijn natuurlijk al lang weg. Maar omdat wij natuurlijk off-grid wonen en sperziebonen vaak tegelijk komen, heb ik van de zomer geëxperimenteerd met een energiezuinige conserveringsmethode voor sperziebonen. Het is een recept van Melissa Meer. En die maakte de bonen in met een heel klein beetje azijn. En dan zouden ze een jaar goed zijn. Dus laten we even terugkijken hoe dat in zijn werk gaat. Ik zet de link van het filmpje zet ik in de beschrijving. Kan je zelf ook eens kijken. En dan kijken we of het werkt, die methode. Ik had het al verwacht en dat is ook gebeurd. Alle sperziebonen komen tegelijk. Ik heb al een kilo erop gehaald. En nou kan ik weer oogsten. Ja, wekken is... Ja, dat zijn wel recepten. Dan moet je het 90 minuten koken. En dat vind ik natuurlijk ook gewoon zonde van het gas of van de elektriciteit. Wij koken dan op gas. Die inmaakmethode, dat lijkt me wel wat. Ga ik ze nu even plukken. Ik heb ruim 800 gram. Dan ga ik 4 potten van 450 milliliter maken. Melissa Meer gebruikt 700 milliliter potten. Maar ik zet in de beschrijving wel even hoe ik dat heb omgerekend. Voor ons is 450 milliliter potten met dan ongeveer 200 gram boontjes wel genoeg voor z'n tweeën. Dus ja, het is zonde om een pot open te laten staan, vind ik altijd. Dus ik gebruik iets kleinere potten. Omdat de potten van mij lege potten in de schuur staan, weliswaar in de voorraadkast. Ja, er is veel stof daar, dus ik ga ze van tevoren nog even steriliseren. Zeg maar een kwartiertje koken, kokend water. Gewoon een doek op de bodem en de 4 potten erin. Een grote soeppan. En dan een kwartiertje koken en dan ook laten drogen. Ondertussen ook het water opgezet om de boontjes te blancheren. 5 minuten. De potten zijn schoon. Zet ik op zijn kop neer om even te drogen op het stukje keukenpapier. Dekseltjes op zijn kop. En ondertussen zijn de boontjes... water moet weer even aan de kook komen. Nog even en dan kan ik de pot vullen. De boontjes zijn gekookt. 5 minuten. Geblancheerd eigenlijk. Ik heb het kooknat opgevangen. En je moet gelijk de boontjes afkoelen met koud water. En dat vang ik ook op. Want dat gebruik ik straks weer voor de vulling van de potten. Zo gebruik je minder water. Nu kan ik de potten gaan vullen met de sperziebonen. Gewoon zo erin doen. Voor mij hoeft het er allemaal niet zo netjes uit te zien als ze maar lekker vol zitten in de potten. Overal zit nu ongeveer hetzelfde in. Ik heb trouwens de boontjes erin gedaan zonder handschoenen. Dus ja, ik weet niet of dat een extra risico is. We gaan nu het water koken. Het bonennat met het uitgelekte het water om te koelen. Na het blancheren heb ik in de pan gedaan. Dat ga ik nu aan de kook brengen. Kost dus ook minder gas, omdat het al opgewarmd is. En dan ga ik dat bij de potjes gooien. Azijn en zout zit erin. Het water kookt bij. Oh, het kookt. Dus nu kan ik kokend heet water in de pot vullen tot aan de rand. De pot heb ik goed dichtgedraaid, gecheckt. Dicht is dicht. En nou moeten ze rustig afkoelen. Kijk, daar staan ze, de potten met sperziebonen. Ze zijn afgekoeld en nu is het een kwestie van opslaan op een koele plek. Kijk, dit zijn de potten na een maand en ze zijn eigenlijk niet goed meer. Ik weet niet, er is wat aan het groeien in de potten. Uiteindelijk zijn er na die maand geen slechte potten meer bijgekomen. In totaal van de 10 potten die ik op deze manier heb gemaakt, waren er 6 potten na een maand niet goed meer. Maar de andere 4 potten zijn dus nog steeds goed. Nou, dan kan je natuurlijk afvragen waarom is dat gebeurd. Is het dan geen goede methode? Ja, nou ja, het lukt dus wel. Deze potten zijn nog steeds mooi.
Maar zeg maar in de zomer was het boven de 30 graden. En in de voorraadkast was het ongeveer 25 graden. Ik had misschien handschoenen aan moeten trekken. Mijn buurvrouw zei, ja, het kan ook nog liggen aan het feit dat het was toen best wel vaak dat er onweer werd verwacht. En dan was het soms even donker en dan gebeurde er niks. Of er was wel onweer. En dan schijnen het wekken en dat soort zaken, ook bijvoorbeeld kaas maken of van room van melk afhalen, allemaal dat soort dingen, gaat dan ook niet goed. Dan gaat alles schiften. Dus misschien heeft dat er ook mee te maken gehad. Het is wel een hele makkelijke methode. Binnen 1,5 uur was ik klaar met 1 kilo sperziebonen. Dus ik vind het ook wel heel verleidelijk hoor. En het is natuurlijk energiezuinig. Ik heb ondertussen ook de boontjes geprobeerd. Ja, een klein beetje azijn proef ik nog wel. Dus eigenlijk moeten ze misschien even nog in schoon water gegoten worden. En daar nog even, want ze kunnen nog wel even gekookt worden. Want ze zijn inderdaad nog best wel stevig. Want ze natuurlijk alleen geblancheerd zijn. Andere energiezuinige methode van sperziebonen inmaken of bewaren is natuurlijk op zout. Ik heb een filmpje gemaakt over snijbonen op zout. Maar ik heb ook eentje met sperziebonen via dezelfde methode gedaan. En kijk, dat ziet er nog heel mooi uit. Ik weet natuurlijk niet of ze goed zijn. Ik zie daar een paar luchtbellen. Maar ja. Nou, dat was het avontuur van de sperziebonen energiezuinig conserveren. Ik denk dat ik het nog een keer ga proberen voor de zekerheid. En dan nog beter opletten met hygiëne. A plus!